maar even uit te gaan. Want ze moeten er echt uit. En ik begin me toch te plezen, jongens. I just wanna see where your love can take me. When I'm with you, no, the world won't break me. Hi, lieve tatties. Welkom bij een nieuwe video. Ik ben René. En hij is de 1-jarige. Hoera! Hoera! Dat kun je wel zien, dat is Sergio. Dat vinden wij alle zo prettig, ja. En daarom zingen wij blij. Hij leven lang, hoera, hoera. Hij leven lang, hoera, hoera. Leven, dat is het leven, dat is het. Ik hoor het. Gaat niet goed. Kijk eens, papa. Ik heb een cadeautje voor jou. Het is voor mij. Hij was net al aan het dansen, hij is best schoonlijk hoor. Is goed draaien. Is daar kandelaar? Dat is een kandelaar cupcake. Het begint al leuk, Tivoli Vredenburg. Oh, vet. Heel gaaf. Hey, ik ken hem nog niet zo lang. Eigenlijk dankzij jou. Ben Lonkel Soul in Utrecht. Leuk? Ja, heel tof. Nee, benieuwd. Ja, ik ook. Dankjewel. Dit. Dankjewel. Is dat een beetje zo'n zaal als... Als toen met... Ja, hoe heet je nou? Ja. JP Cooper. Ik denk... We hebben er een beetje bij, dat we hem zo aan kunnen maken. Ja. Ben, we love you. Cooper. Ben, de tour was niet no more. Ik denk dat het ietsje groter is. Niet aan het lachen maar. Gaat het? René heeft de zeehondentyfus. Nou. En Jesse Silver is ook lekker wakker. Het is vandaag zondag. Ik was gisterjarig. Ik heb een hele leuke dag gehad. Lekker met Jesse. En s'avonds lekker met René gechilled. Kijk eens hier. Hi. Hey. En we wachten nu op Sander en Diana, die komen zelf deze kant op. En dan gaan we vandaag Kiara volgen. Weet je wie Kiara is? Vriendin. Kiara is de storm van vandaag. Ik heb gelezen dat het de eerste storm is die in Nederland een naam krijgt. En ja, stormen krijgen een naam. Zodat mensen er zich bewuster van het gevaar gaan worden. Omdat het een serieuze storm is. En ook omdat het gewoon handiger is communiceren in de media. Dus vandaar dat het Kiara is geworden. En ik weet wel wie dat dan verzint. De KNMI. KNMI, maar wie? Wie? Ja, wie? Van de KNMI bedoel je? Wie dat dan verzint? Ja, die dat ik al zeggen. Ja, ik heb dat genoemd. Het gaat wel, er is wel een regel. Ik weet even de regel met, niet. Met de hoeveelste storm of zo. En dan daar begint het dan mee, volgens mij. Weet je wie ik denk dat dit weet? Nou? Die gaat zeker reageren. Maarten. Ja, Maarten. Wil je weten waarom het is? Kijk in de comments naar Maarten. Jong kind. Nee, maar hij heet waarschijnlijk Folos. Folos Vibes, die gaat zeker reageren. Nou, ik ga inderdaad een ontbijtje maken. En we gaan afwachten wat de storm gaat doen vandaag. Het schijnt nog wel heftig te worden, orkaankrachten en zo. Dus als het veilig genoeg is, dan gaan we even naar Scheveningen. Gaan we even kijken wat er allemaal wegwaait en wat niet. En krak in de bomen. En of het reuzenrad blijft staan, is ook wel spannend. Hè? Misschien gaat het reuzenrad wel vliegen. Ja, we gaan jouw neus afdoen. Oh nee, ik ga nu het balkon nog leeg halen. Nou, het wordt inmiddels zo heavy dat... Zet er maar alvast het balkon gaat lijkt me ruimen. Ja. Anders krijgt zo meteen iemand die beneden loopt een boede op zijn hoofd. Of wat daar ligt er nog meer? Plantjes? Ja, doe maar niet. Ja, laten we dat even... vol in mijn bek.
Maar I hold on to this storm, cause I need to be swept away, swept away. I'm cornered in the cold where you left me. Ik kan wel weg, maar left again, left again. Ik denk dat het zo wel veilig is. Dat zijn. Ja. Ooit een cadeautje geweest voor jou, Poepie? Weet ik. Ja. Nou, het is koud. Gelijk even opruiming gedaan. Ja. Hij is al door. Hey Jesse, trek het weer een beetje. Op Scheveningen. We hebben wat Nederlanders die sleutelen. Ja, dat zul je net zien. We hebben de camera er niet bij. En Jesse werd net gezandstraald. Vond hij ook niet heel fijn. Sergio daarentegen wel. Ik heb gelijk mijn scrub gehad voor vandaag. Voor jullie om toch wel een goed verslag te doen van de storm. Dan moet ik zeggen, als je op P2000 kijkt, dat zijn de meldingen zeg maar, die binnenkomen voor alle alarmdiensten. Daar komt genoeg binnen. Je kan natuurlijk niet op elke melding afrijden. Ja, daar ben je ook zo achterlijke ramptoerist en daar heb ik gewoon ook niks te zoeken. Hè. Maar ik zoek stormschades en die kan ik vooralsnog niet vinden eigenlijk. Zeg maar. Dus ik rijd nog een rondje zeg maar richting ons huis en dan een klein stukje richting het strand of kijken of we daar nog in de wind kunnen hangen. Het is bijna 7 uur, zou de storm op zijn hoogst moeten zijn, maar ja, ik vind het eigenlijk wel meevallen. En het is jammer dat het regent, want dat maakt het natuurlijk ook niet makkelijk om iets van foto's te maken. Dus, nee. Vooralsnog valt het hier tenminste mee. Ik sta nu aan het strand bij Kijkduin en daar is ook eigenlijk niet bijzonder veel te zien. Ja, het waait, de auto gaat een beetje heen en weer. Ja, weet je, de windvlagen zijn vooral heel sterk. Maar ja, ook hier allemaal hekken en zo, die staan me nog overeind. Dus het lijkt hier in ieder geval wel mee te vallen. Kijk naar huis. Oké, ik krijg mijn portier niet eens open. Ja, dat is dan behoorlijk. Oké, nou het waait dus wel heel hard. Portier kan niet open. Maar nog niks omgewaaid. Wat dat betreft vind ik het allemaal een beetje tegenvallen. Het is nu al aardig losgepast. Ik ga eens even kijken hoe het is op de 10e verdieping. Hier valt toch wel weer mee. Daar beneden niet. Daar komt de druk op de hoek, zeg maar. Daar trekt het op onwijs. Nou, dit is de skyline. Nou, ik had het wel echt veel en veel erger verwacht hier. Ja, het punt is dus, ik moet de honden vasthouden. Ik moet dus de honden nog uitlaten. Ja, post. Ik ga, ze moeten toch buiten. Nou, we zijn er toch maar even uitgegaan. Want ze moeten er even uit. En ik heb er toch geplet, jongens. Ja, we wonen dus daar en ik ben benieuwd als zij kan. Nou, dit is echt niet druk.
wel oppassen dat er niet een of andere gekke boom op me gaat vallen. We zijn er ook al klaar mee. Kijk je rustig. Oh, wat een kut dit. Man, man, man. Nou, ik stap meteen onder de douche, dat snap je wel. Zo, op de bank. Nee, dus lekker chill. Storm overleefd. René is helemaal klaar. Die heeft haar stem ergens op het strand achtergelaten. Het was met het weekendje wel weer, ja. We hebben een storm overleefd. Nou ja, hij gaat buiten nog even door, maar wij zijn lekker binnen. Lekker warm. Veilig binnen. Lekker knus. Zit ook lekker stil. Weet je wel, dat Jessie het van jou heeft? Draaikontje. Nee. Nee. Zo, mijn haar ook. Nou ja, ik had dus, toen ik naar buiten ging, mijn haar best leuk gedaan. En toen zat ik in de wind. En toen leek ik net zo dat egeltje van de Muppets. Of van Sesamstraat. Ik weet het even niet meer, maar ik had echt zo'n pluizenbolle kapsel, zeg maar. En nou ja. En ik ben jarig geweest. Lekker dagje weg geweest met René. Of weg geweest. Lekker dagje met René. En de kleine. Ja, en, het is wel gezellig geweest als ik gewoon beter was. Ja, dat zeker. Ik ben in ieder geval heel erg blij met mijn cadeautje die ik heb gehad voor jou. We gaan lekker naar het concert van Ben L'Oncle Jean Sol. Onkel Jean. Ben L'Oncle Sol. En dat vind ik echt heel vet. Ken je hem nog niet? Zoek hem even op Spotify of YouTube of zo. Ben L'Oncle Sol. En ja, vind ik echt heel tof om hem te gaan zien. Ik ben ook heel benieuwd. Hij maakt van heel veel oude nummers of ja, bekende nummers maakt hij en Soul, ja. Ja, daar heb ik heel veel zin in. En We Like That. Ja, We Like That, yes. Very much. Zo. So. So, dus we go there. Ik ga lekker naar bed, want ik moet morgen naar school. En ik neem jou mee. Naar het regenboog. Ik heb echt medelijden met je. Vond je dit een leuke vlog? Duimpje omhoog. En vergeet niet te abonneren. Even het belletje aanzetten zodat je alle video's meekrijgt die we online gooien. En voor nu wensen we jou welterusten. En tot de volgende keer. Tot de volgende keer. Ciao. Ciao, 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 ciao,